Ja, ik heb geparty, niet gewaard. En ik schop gold zoals Benny McCarthy. Op een spier wat duif zie ik uitnodigingskaartjes. En die duif vliegt op. Die woorden wat ik schreef was van God, vanuit mijn leven gechange in die music pop. Psalm van David spreken van Salomo. Die Heere klopt aan jullie hartse dieren. Maak ook van dus om leven en oorvloed te ontvangen. Want dus wat die Heere wil heen, als je samen met die Heere loopt. Dus die genade van onze Vader, de Heerde van die schapen.